Menen hier vandaan, moest die om terug te gaan. Een gitaar op onze rik en onze borders in de slik. Oemenoe, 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 oemenoe. Dus je hebt me meegenomen naar de stoomtrein. Waarom? Wat heb je met treinen? Ja, ik ben natuurlijk een bluesman en dat ritme van de trein dat zit altijd in de gitaar. En Zeeland is toch echt een bluesgebied en ik wou eens kijken of ik even dat diepe stampende ritme kon voelen vandaag. Dus... Oh, nu doe ze om een minuut, ze stuurde me nog. Oh, nu doe ze om een minuut, ze stuurde me nog. En je weet hoe de achterkant van een stoomtrein heet op zijn Amerikaans? Nee. De caboose. En dat wil zeggen? Caboose, dat zijn de dikke billen van een negerenne. Van waar je van die bierglaasjes op kan zetten. Precies, Zie. ja. Heb je al gekeken naar de achterkant van deze? Ja, het is een schoentje. Ja? Ja. Ja, het is een echte. Ja. Die bosselde zijn nest toen een stuit onder de douche. Die nam de luxe auto en toen vloog de mee neer. Hoezo, nu doe ze om een minuut, ze stuurde me nog. Die stoomtrein, die heet stoomtrein Goes-Borsel, maar die gaat dan van Goes niet naar Borselen. Daar is helemaal geen spoor meer, geloof ik. Waar gaan we dan naartoe? Naar Oetjeskerk, hè? Oetjeskerken. Ja. Daar waar ik vroeger altijd op stap ging. Ging je daar vroeger op stap? Oetjeskerken, dat is de overkant van Terneuzen, hè? Oh, dus daar ging jij wild stappen? Ja. Dan kom ik zo die Westerschelde over. En als je een wilde bui had, nam je de stoomtrein naar Goes? Ja. Oosterloor! Laurens, ik heb hier spreuken waarmee ik jouw Zeeuws ga testen. Het is de battle van de uitzending. Ik heb er ook een paar. Oké. Zal ik eerst die van mij doen? Bring it on. Het is pik in het 4. Nee. Er is ruzie, Oh. betekent dat. Dan heb ik er even voor jou. Je moet zaaien naar de zak. Je moet zaaien naar de zak, dus je moet niet meer uitgeven dan je hebt. Ja. 1-0. Ik weet nog goed vroeger. Toen ging ik altijd met de trein van Kruiningen naar Ierseke. Stond ik altijd op Kruiningen Ierseke te wachten op de trein naar Amsterdam. En dan stonden we dus echt in zo'n enorme frietwalm altijd. Want je had de frietfabriek van Kruiningen Ierseke. Dan moesten we altijd een half uur wachten daar en dan stond je dus in die walm. En toen ging ik ook altijd klassiek gitaar spelen in de wachtkamer daar van het station. Want daar had je zo'n prachtige akoestiek. Ja. Dat was vroeger een reis van ongeveer 5 uur van Terneuzen naar Amsterdam. Maar toen reed die stoomtrein ook nog op dat traject Ja, waar nu de precies. NS rijdt. Ja. Ja. Die heeft er stevig de pas in. Dienstregeling gaan we in de war als ik niet doorloop. Hoi, Jij gaat helpen. gaan we samen vlaggen? Moeten we eerst even wachten tot we vertrek zijn krijgen? Van de hoofdconducteur. Een vertrek zijn en dat is als we... Het groene bordje. Oké. En wat gebeurt er nu? Zijn er dan problemen in de cabine? Nee joh. Of is het gewoon... Even wachten tot die mensen allemaal zijn uitgestapt. En nou loopt hij even. Oh, want er zijn ook echt mensen die naar Kwarendamme toe moesten. Ja, En die dan de misschien naar de stoomtrein... vlindertuin gaan. Of die werken hier bij Ja, die... dat kan ook.
En die pakken dan de stoomtrein. Zo, doe ik het zo goed? Ja, maar ik stap er nou weer op. Oh, aan het rijden? Ja, ik weet niet hoe we hier weer in gaan komen, maar ik sla maar door. Dat is toch mijn taak, hè? Anders komen ze er allemaal onder. Dat ding rijdt gewoon door, hoor. Mijn tas staat er nog in. Misschien moet het meer zo. Vanuit de heupen. Ja, dat is de ongeautomatiseerde spoorwegovergang. Je kreeg een toeter van me mee. Ik krijg een schop na. Je krijgt helemaal niks. Oesje schiet altijd op en op. Ja, Oesje schiet altijd op je op. Oesje is de duivel, maar ik weet niet. Dus er is altijd ellende bij dezelfde, is dat. Ja. De duivel scheidt altijd op één hoop. Maar Ellende stapelt zich op. Ja, dat is op zich goed. 2-0. Kom. Zo. Het zag er heel professioneel uit. Ja? Ja, volgens mij ging het wel goed. Ik vind het ook heel mooi dat je gewoon op deze eerste dag gewoon persoonlijk een bijdrage gewoon aan de Zeeuwse veiligheid. Ja. Ik heb gehoord dat ik hem straks mag gaan besturen. Wat? Nee. We zijn hier in Waarden en we gaan het hebben over zuinigheid. Zeeuwse zuinigheid. Hoe mooi kan het zijn? Wat maakt Zeeuwen nou zo zuinig? Of hier in Waarden? Zijn er dingen of mensen waarvan je denkt van dat is nou echt typisch zuinig? Dan ze nog zelf de jun en de aardappels gaan rapen. Oh ja? Dan die van het land gehaald worden. Ja? Dat is zuinigheid. Ja, daar hebben we net een mooi liedje over. Nu doen ze om een unit. Nu doen ze allemaal units, ja. Dat kan Ja, niet. en dat heet dan rooien, toch? Of hoe heet dat? Nee, dan is de rooier over het land geweest en dan gaan die oude mannetjes nog met een zakje, met een balenzak, jun rapen. Boheren, eigenlijk. Nee, want dat doe je Ja, dat is boven. appels, Dat is maar appels. appels en peren. Ik op bij een op een stik mooi lapje grond. Kon nooit geen vulte toeta, ik dat u vindt bij de vond. Oh, nu doen ze om een juni, ze stuwen er me nog. Het is hoster nog een miljoen, maar ze pakken alles op. Ik heb overal gezocht, ik ben in Hoeze wist. Ik zocht een in mijn ventje en ik weet dat een er is. Oh, nu doen ze om een juni, ze stuwen er me nog. Het was hoster nog een miljoen, maar ze pakken alles op. Het was hoster nog een miljoen, maar ze pakken alles op. Leek het goed? Nee, ik vond het een beetje. Ja, het straalt er toch af dat het de eerste keer is. Ja, ik voel me ook een beetje dik en onzeker. Die zonnebril, vond ik het raar dat je die de hele tijd ophoudt. Oh ja, maar de zon die schijnt zo fel. Ja, maar voor tv, dat werkt gewoon niet. Je krijgt geen contact meer met de mens. Mogen we heel even kijken? Ja, dat mag. Ja? Het is wel warm daar volgens mij, hè? Heel warm. Oké. We zitten nu in de. Dit is de bison. Dit is de borstelaar. Oh, de borstelen? Ja, daar gaan we gewoon nog even over. Het is een beetje eng. Ja, dat gebeurt niks hoor, dat is van waterdamp. En lopen jullie elkaar nou nooit in de weg met z'n drieën in toch een best klein hokje? Nee hoor, in principe de machinist staat altijd aan deze kant, want al zijn bedieningsapparatuur staat hier. Degene die stookt staat meestal in het midden. En de derde man die zorgt voor het plaggen op de overwegen. Ah. En die zorgt dat hij helemaal aan die kant staat. Dat heb je ook net Ja, gedaan. dat heb ik ook net Ja, dat gedaan. heb je ook Ja, net ja, gedaan. ja, ja. Nou, dus in principe lopen we elkaar niet in de weg.
En de stoomtrein draait helemaal op vrijwilligers, hè? Jullie zijn ook vrijwilligers. Ja, neem ik aan. dat klopt inderdaad. En wat beweegt je om hier dan vrijwilliger te worden? Ja, kijk, we hebben 180 vrijwilligers en de overwegingen zijn allemaal anders. Hè. Er zijn Iedereen mensen is gek op treinen. Nou, dat wou ik nou juist zeggen, dat hoeft niet per se. Er zijn mensen die inderdaad gek zijn van treinen en daardoor hier zijn gekomen. Er zijn er ook die treinen haten. Nou, zo erg is het niet. Maar gewoon mensen die in zijn algemeenheid geïnteresseerd zijn in techniek. Hè. Of nou een boot of een bus of een auto of een trein is, dat maakt ze niet zoveel uit. En Maar voor er jou? zijn zeker ook treinengekken erbij. En waarom ben jij vrijwilliger geworden Nou, bijvoorbeeld? dat is van oorsprong inderdaad wel uit treinhobby. Ja? Ja. Doe met haar mee, doe haar maar na. Koken met Katinka. Vandaag gaan we Zeeuwse bolussen maken in Koken met Katinka. Het zijn snelle Zeeuwse bolussen, dus wat hebben we daarvoor nodig? Doe haar maar na. Koken met Katinka. Het is of wat een terve mogen mennen. Of zoals ik hem ken, jong, het is geen terfhoest. Het is veel haast hebben. Ah, oké. Ja, jij mag straks wel kneden. Oké. Daar heb ik een scheidhekel aan. Dan moet je boter, Ja. voor de mensen thuis, boter, Ja. een eetlepel. Een eetlepel Een boter. eetlepel. Kijk, een beetje extra, maakt het lekkerder. Zo. En er mag een beetje water bij. Een beetje? Water, een Hoeveel? beetje. 140 cc. Ik weet niet hoeveel dat is. Doe maar een beetje. Dat ziet er lekker uit. Ik voel echt wel een Zeeuwse gevoel komen, jij niet? Ja. Oh, kijk nou. Je moet niet al je eieren onder je noen leggen. Je moet niet al je kansen bij één ding leggen. Dus je moet niet op één ding wedden. Je moet je kansen spreiden. Niet al je eieren onder één kip leggen. Ja, je Ja, moet dat je is, kans. nou sorry maar, ja, dat is Nee, wel dat- aannemelijk, maar hier staat niet al Ja, je maar dat betekent dan toch hetzelfde. Ja, dat je staat moet hier niet niet. al je eieren staat onder hier je niet. noen leggen. Kijk maar. Kijk nou, wat een schattig. Bolusje. Oh. Oh, ik kijk als een aap in de Bijbel. Zo kijk jij de hele tijd een beetje. Ja, zo voel ik me ook wel een beetje. Hier? Nou, dames en heren, de eerste bolussen door Polderman en Johansen. Merk me nee. Maar je keek nu net wel als een aap in de Bijbel. Ja, jij bent hier veel beter in dan ik. Maar, Zal ik het zeggen? Ja, zeg het maar. Hij doet alsof hij het snapt. Ah ja. Ja. Als een aap in de Bijbel. Nee. Zegt u het maar. Het is meer Erasmus uit Bresjes. Die Polderman. Ja, daar zou ik eens een keer mee willen kopen. Hij heeft een e-mailadres of zo. Hij heeft een telefoonnummer.